Hello. Hallo, Good morning. goedemorgen, Good afternoon. goedemiddag, Good evening. goedenavond, Good night. goedenacht. How are you? Hoe gaat het? I'm good. Met mij gaat het goed. Nice to meet you. Leuk je te ontmoeten. Have a nice day. Fijne dag verder. Please. Alsjeblieft. Thank you. Dank u wel. You're welcome. Graag gedaan. Please like this video. Vind deze video leuk. Please subscribe to our channel. Abonneer u op ons kanaal. Excuse me. Pardon. Sorry. Sorry. No problem. Geen probleem. See you later. Tot later. See you soon. Tot gauw. Bye. Tot ziens. What is your name? Wat is je naam? My name is Sierra. Mijn naam is Femke. Where are you from? Waar kom je vandaan? I'm from California. Ik kom uit Amsterdam. How old are you? Hoe oud ben je? I am 25 years old. Ik ben 25 jaar oud. What do you do? Wat doe je voor werk? I am a teacher. Ik ben een leraar. Do you speak English? Spreekt u Engels? Do you speak Dutch? Spreekt u Nederlands? I speak a little. Ik spreek een beetje. I don't speak very well. Ik spreek niet zo goed. Where is the bathroom? Waar is het toilet? How do I get to the store? Hoe kom ik bij de winkel? What time is it? Hoe laat is het? What is this? Wat is dit? What does this mean? Wat betekent dit? How much is this? Hoeveel kost dit? Do you understand? Begrijp je het? I understand. Ik begrijp het. I don't understand. Ik begrijp het niet. Can you repeat that? Kun je dat herhalen? Can you speak more slowly? Kun je wat langzamer praten? I'm looking for my hotel. Ik zoek mijn hotel. Is it far? Is het ver? Is it close? Is het dichtbij? I'm happy. Ik ben blij. I'm sad. Ik ben verdrietig. I'm tired. Ik ben moe. I'm hungry. Ik heb honger. I'm thirsty. Ik heb dorst. I'm cold. Ik heb het koud.
I'm hot. Ik heb het warm. I'm lost. Ik ben verdwaald. I don't feel well. Ik voel me niet lekker. I have to go. Ik moet gaan. I'm busy. Ik ben bezig. I'm ready. Ik ben er klaar voor. I don't know. Ik weet het niet. Let's go. Laten we gaan. Wait a moment. Wacht even. I'm coming. Ik kom eraan. I'm at home. Ik ben thuis. I'm at work. Ik ben op mijn werk. I'm on my way. Ik ben onderweg. Can I help you? Kan ik je helpen? Can you help me? Kun je mij helpen? I want sunshine. Ik wil zonneschijn. Where can I get cash? Waar kan ik contant geld krijgen? How do I pay? Hoe moet ik betalen? Can you show me? Kun je het me laten zien? Can you tell me? Kun je het me vertellen? Can I have this? Mag ik dit hebben? Do you have more? Heeft u er nog meer? I'm vegetarian. Ik ben vegetariër. I'm allergic to peanuts. Ik ben allergisch voor pinda's. It's delicious. Het is heerlijk. Check, please. De rekening, alstublieft. I'd like a table for two. Ik wil graag een tafel voor 2. Do you take credit cards? Accepteert u creditcards? I need help. Ik heb hulp nodig. It's an emergency. Het is een noodgeval. Call the police. Bel de politie. I need a doctor. Ik heb een dokter nodig. I can't find my phone. Ik kan mijn telefoon niet vinden. My phone is dead. Mijn telefoon is leeg. Please hurry. Schiet alstublieft op. Today. Vandaag, Tomorrow. morgen, Yesterday. Now. nu, Later. later, Here. hier, There. daar, Left. links, Right. rechts, Straight. rechtdoor, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5. 5. Please like this video. Vind deze video leuk. Please subscribe to our channel. Abonneer u op ons kanaal.